Als er de Waagstraat in Dokkum is, roept het misschien wel naar lavendel of rozemarijn. Want zuster Sita en Johanna Veenstra van de webshop Schippenfabriek Suver hebben je een fysieke winkel, Suver Lokaal. Zaterdag gaan we open, 19 juli is dat. Dus dan moet het al je kleer wezen. En we zijn heel blij dat het dan kleer is. En dat we eindelijk de mensen zien laten kennen van... Gosje, dit is wat wij verstehen. En wat wij hiermee heel graag zien laten willen. En wat we hiermee mee aan willen. Hè? De mogelijkheid bieden om mooie spullen te kopen. Goede spullen. En dat zien te laten. Serieus, je haren net alleen nog maar op shippen. Ik willen ze de lokale producten en ondernemers bij dit project beloeken. Wat we heel erg belangrijk vinden is... dat we met z'n allen heel erg bewust zijn van wat we eigenlijk kopen, zeg maar, en waar komt het ook bij. Er zijn zoveel mensen die met passie aan hun talent werken, zeg maar. Ja, die willen we eigenlijk heel graag in deze winkel ook een plakje aan. En mensen ook inspireren om zin te laten van mooie producten hoeven net via voortbij te komen. Die binnen eigenlijk heel dichtbij te vinden. Het schipfabriek ontstiep bij een bezitte onder meerskip van de Filipijnen werd de zusters wienen om haar te stiepjen. Ze zeggen daar maar eigen dat de mensen daar in zwiere omstandigheden leven. We willen iets doen van mensen daar om hun een betere toekomst aan te kennen. En al die puzzelstukjes die op een gegeven moment in elkaar voelen, dat we zijn van, als we nou zelf schippenmeidje beginnen, dan doen we iets wat we heel erg leuk vinden. En als we dan een deel van onze opbrengst, dat we dat doneren aan een goed doel, dan sneedt het schippenmes van heel veel kanten.